Het is waasje 8 april, dit is Bient. Met Joen aan tafel, directeur van het Natuurmuseum, Gerrit Koopmans, over de museumprijs. Kim Dekker, zij vertelt over waarom de GGZ een vaststelling over iets stoornissen organiseert. En Katrine Zwierda had Kwadlien in Myanmar West om de plaatselijke boeren daar te helpen. En je hebt al je foto's maken. Ik heb even een foto, Shane. Jongens, zet hem maar voor, deze foto. Hij je zelfs maken. Wat zien we hier? We zien hier een man op een fiets die het waarschijnlijk 's morgens bij verschillende boeren al langs is met die twee tot drie keien. Daar het maar de haan, het de melken uit de kei hellen, het de molken, het verzamelen in deze melkbus en vervolgens brengt hij die melken naar een soort melkmarkt vlak bij de stad. En daar wordt het dan verder verhandelen. Maar dit is dus de duistere praktijk in Myanmar. Dit is de duistere praktijk van een heel soort melkveehouders in Myanmar. Oké, praten we verder. Want eerst, het Fries Museum in Ljouwert is nomineren voor de Museumprijs 2015. Een prijs die al een keer terug het Natuurmuseum Friesland binnenhellen is. Koopmans, ja, het is echt de Oscar eigenlijk in de museumwereld, ja, hè, deze museumprijs. Het is de hoogste onderscheiding die we kennen in het Nederlandse museumwereld. Je hebt nog wel een prijs voor de architectuur van het gebouw, hè, maar die is dan Europese prijs is dat. Maar in Nederland hebben we maar één echte museumprijs en dat is de Bank Giro Loterij Museumprijs. Ja, en die had Jim al een keer woon, maar het Natuurmuseum. Ja. Nou is het Fries Museum echt in de running. En het zou toch wel uniek wezen als voor de tweede keer in dezelfde stad dan die prijs uitdrukt wordt. Ja, ik denk dat dat alleen maar een onderstreping zal wezen van het feit dat wij een culturele hoofdstad hebben hier. Hè? Dat de enige stad in Nederland met 2 musea die deze prijs zouden hebben gekregen. Ja, dus dat zou top wezen. Ja, volg je het eigenlijk, hoe het ze doggen? Ja, vanochtend kregen we allemaal een mailtje, want we zitten in de laatste dagen. Hè, tot 12 april kan er gestemd worden. En vanochtend kregen we een mailtje dat het nek aan nek is. Dat tussen de 2 koplopers nog maar 1000 stemmen verschil zitten. Dus dat is makkelijk te overbruggen. Maar wie die 1000 plus heeft, dat weten we niet. Dus, maar laten we hopen dat in Leeuwarden zit. Dan, ja. Had ik nou directeur wie van het Fries Museum, dan dacht ik even bellen mijn Koopmans van jongens, hoe slepen wij die titel binnen? Had ze dat al hier? Nee, ze hebben geen telefonisch contact hierover gehad. Bijzonder. Ja, het is natuurlijk wel zo. We zijn 2 hele verschillende musea met 2 hele verschillende achterbannen ook. Hè. Dus de aanpak die wij hebben gekozen, dat we hebben een grote vriendenvereniging, die hebben we meteen ingeschakeld. We zijn heel gericht op kinderen, dus we hebben die wereld van gezinnen. We zijn naar de beurs in het VEC geweest van de Heid en Membeurs en zo en dat soort dingen. Dus dat is onze aanpak geweest. Ja, het Fries Museum zit in een ander segment. Hè. Dat is toch meer de kunst- en cultuurhoek die daar aangesproken moet worden. Ja. Toch ga je hem woon. In 2012 wie dat. En oren nomineerden wie doen onder oren Naturalis. Ja. Het Grutte Museum in Leiden, fantastisch museum. Ja. Het Scheepvaartmuseum in Amsterdam, Grutte Museum alweer. Ja. Wat dacht je van tevoren van hoe lezen de kansen? Nou, dan schrik je wel even. Want Naturalis is een museum met 400.000 bezoekers. Nou, wij zitten op zo'n 55.000 per jaar. Het Scheepvaartmuseum 1 miljoen bezoekers per jaar. Dus dat zijn wel andere mededingers waar je tegenop moet boksen. Maar we hebben natuurlijk wel het voordeel dat we binding hebben met ons publiek. We zijn een museum dat in de samenleving zijn plek heeft en gedragen wordt. En had het Fries Museum dat echt? Ik denk het wel. Ja, ik denk dat ook. Het is anders dan het Rijksmuseum of het Stedelijk Museum of de grote nationale musea. Het Fries Museum is toch het heet niet voor niets U's museum. Hè? Dat wil men ook zijn. Dus ik denk dat daar ook duidelijk die kaart van we hebben binding met ons publiek gespeeld kan worden. Ja, uiteindelijk win je hem dus in 2012 en dan wordt het bekendmaken en dat Gisa. Oh ja. De jury heeft jullie genomineerd vanwege jullie enorme gastvrijheid. Nou, die zien wij vandaag in optima forma. Dank u wel, dames en heren. Maar ook vanwege jullie voortreffelijke presentatie van jullie collectie. En natuurlijk de enorme kindvriendelijkheid. We hebben zoveel support gehad, zoveel enthousiaste reacties, dat ik had eigenlijk ook niet anders verwacht dat we de prijs zouden krijgen.
Ja, enige arrogantie. Ja, hè, je kan niet altijd bescheiden zijn. Hè? Dat is, Hij heeft hem trouwens wel eens West in het Natuurmuseum. Ja, verschillende keren. Heel Ja. vaak. Ja. Prachtig museum, Ja, toch? Hartstikke leuk voor BNK. ja, en Katinus die kent het goed vanwege het Koning van de Grijden. Ja. En die debatavond die je bij ons geleid hebt. Ja, Ja. dat Ja. is een duidelijke relatie. Dat, En dan krijg je dus dat yieldbedrag, hè, want we sjoggen al je foto's een keer achter. Nevens mij, nou, kijk even die foto, maar €100.000. ja. Wat heet er eigenlijk met die in? Nou, we hebben daar de waterzaal mee ingericht. We hebben een laboratorium waar je met water kan oefenen, hè, in samenwerking met Wetses. We hebben een vaste presentatie gewisseld. En we hebben nog 1 deel van het geld in de knip. En dat wordt volgend jaar gebruikt om de laatste vaste presentatie aan te passen. En dat wordt Darwin Solder. Dus een hele verdieping over de evolutie. Oh, prachtig. Ja. En de grote vraag voor zelfs, de Oscar onder de museumprijzen. Hoe lezen de kansen van het Fries Museum? Nou, ik denk dat die goed Als zijn. ervaringsdeskundige. Ja, ik denk dat die goed liggen. Ik merk ook dat de mailtjes die je rondkrijgt, want dat is het. Hè. Uiteindelijk, er zitten 2 aspecten aan die prijs. Aan de ene kant een jury die je heeft voorgedragen, want er zitten misschien wel 100 mededingers mee, maar 3 of 4 worden voorgedragen. Dus dat is het kwalitatieve oordeel. En nou is het, hoe word je gedragen door je publiek? Nou, en ik denk dat in vergelijking met de andere 2 musea, het Fries Museum daar hoge ogen scoort. Ja. Meestal kind trouwens nog stemmen, hè? Dat is dat op museumprijs.nl. Had je al gestemd? Ja, zeker. Oké. Dat ik al? Ga ik doen. Absoluut toch? Ja, ik geef hem dan wel. Ja, absoluut, dat toch ik het ook. Weer 4 stemmen erbij. Weer 4 stemmen. Het Zeg kan je met dat? elk e-mailadres, hè? Dus je kan ook wel 2 keer stemmen. Oh, stiekem. Oh, ja, dit is even een tip van Boos. Het is dit hier 74 Ierlien dat de Tweede Wereldoorlog uitbruts. En een wichtig moment in die oorlog wie de molkstaking. Azen een reportage. Ite, het liek het zo gewoon, maar voor een soort mensen, maar in iets toonhuis draait het hele leven erom. Hoe ging je daarmee om? Ik als heid, mem, broerke en zuske. GGZ Friesland organiseert na week een vaststelling over iets stoornissen. Lief meisje, wat ben je klein en bang. Eigenlijk alles wat het leven mooi, waardevol en bijzonder maakt, sluit je uit. Je bent bezig om jezelf te verwoesten en verminken. Dat doe je niet expres. Noem het een monster, een hardnekkige gedachte, maar tegen dat iets moet je gaan vechten. En dat ga je doen. 7 jaar lang. Ja, Kim, dit wie een beeld uit de vaststelling Stillen. Ja. U organiseert dus toch de GGZ. Waarom eigenlijk? Waarom organiseert de GGZ zo'n vaststelling? Wij zijn benaderd door de theatermaakster van deze voorstelling samen met Human Concern. Om te kijken van, kunnen we ook deze voorstelling in Friesland laten zien? Maar waarom in Friesland? Waarom in Friesland? Ja, ik denk dat zij graag sowieso heel Nederland willen bezoeken. Maar wij vinden het ook heel belangrijk om toch meer duidelijkheid over eetstoornissen te krijgen. Wat binnen een soort onduidelijkheden dan? Ik denk het wel. Eetstoornissen is wel een bekender begrip dan dat het een aantal jaren geleden was. Maar het is toch iets van, ja, er wordt vaak gezegd, ga maar weer eten en dan is het klaar. En dat is zo niet waar eigenlijk. En wij steunen deze voorstelling enorm, omdat daar een ervaringsverhaal wordt verteld waarin heel goed naar voren gaat komen hoe moeilijk het is om een eetstoornis te verslaan. En hoe moeilijk het ook voor het systeem is, de mensen eromheen. Want de actrice, die we niet correct zeggen, die hier zelf in het verleden had ze ook een stoornis, een anorexia. Ja. En is het een groeiend probleem eigenlijk? Nee, het is niet een probleem dat groter wordt. Het is wel een probleem wat steeds bekender wordt eigenlijk. En waarvan we ook vinden dat het nog bekender mag worden, zeg maar. Vandaar dat we ook de voorstelling steunen. Ja, Ja. want eetstoornissen, dan hebben we het over bulimia, anorexia. Hoe ontstaat zoiets eigenlijk? Dat heeft heel veel verschillende factoren. Sowieso is er een biologische component, dus een erfelijkheidsfactor zit erin. Je psychologische factoren, hoe perfectionistisch ben je bijvoorbeeld. En ook wat heb je allemaal meegemaakt? Hoe is je omgeving? Hoe is het thuis? Hoe is het op school gegaan? Er zijn enorm veel factoren die invloed hebben op een eetstoornis. Ja, maar ik bijvoorbeeld de dingen dat we denk wel zijn, hè, in ons duizend leven, op abris, in bushokjes, in tijdschriften, op televisie. Je wordt altijd geconfronteerd eigenlijk met, het gaat vaak om vrouwen, toch? Mm-hmm. Maar de ideale vrouw, speelt dat ook nog een rol?
Het is een van de factoren die mee kan spelen. Het is niet de hoofdfactor, zeg maar. Het is niet hetgeen waardoor iemand een eetstoornis krijgt. Het is een van de dingen die meespeelt. Ja. Ja. En hoe kun je ervan afkomen? Heel hard knokken. Ik werk voor GGZ Friesland op de afdeling eetstoornissen. Wij hebben daar een behandeling voor mensen met eetstoornissen. Van 1 uur in de week tot 4 dagen in de week. Daar melden mensen zich aan via de huisarts of via een andere psycholoog bijvoorbeeld. En gaan ze uiteindelijk een dagbehandeling in die bij ons ongeveer een half jaar tot een jaar duurt. Met daarna ook nog maximaal een jaar nazorg. En daarin hopen we iemand van de eetstoornis te genezen. Of in ieder geval zo groot mogelijk deel Maar helpt het? af te krijgen. Het helpt, maar het is wel een hele grote strijd. Ja, het is heel moeilijk om er van af te komen. Ja, natuurlijk voor degene zelf, voor de patiënt zelfs. Ja. Maar hoe moet je als partner, als je partner het hebt, of je band, hè, je zoon of je dochter, hoe moet je er dan mee omgaan? Dat is heel lastig. Het is heel moeilijk, want mensen met een eetstoornis hebben heel erg de neiging om zich af te sluiten van de wereld, van de mensen om zich heen, van de vrienden, van de sociale contacten. Wat we eigenlijk altijd zeggen is, ga zoveel mogelijk wel met je dochter, meestal is het een dochter, in gesprek, of je vriendin of je vrouw. Blijf ze steunen, hoe moeilijk het ook is. Mensen met een eetstoornis die vinden het heel moeilijk om openheid te geven, maar vraag ze en zeg dat het kan. Op de afdeling hebben we ook een systeemtherapeut die je daarbij kan helpen. We proberen zoveel mogelijk het systeem erbij te betrekken. Maar bijvoorbeeld deze vaststelling, hè, zou dat misschien denk ik helpen kunnen? Ik denk het wel. Ik denk dat het een hoop duidelijkheid kan geven hoe een eetstoornis werkt. Is die voor de patiënten of voor de wereld eromheen? Of voor iedereen het eigenlijk. Waarschuwen? Nee, het is een verhaal van iemand die een eetstoornis heeft gehad, hoe die eetstoornis heeft overwonnen. En ik denk dat het heel nuttig kan zijn voor mensen met een eetstoornis om te zien van je kan er zeker van afkomen. Maar ook voor de omgeving. Ze brengt ook mooi in beeld hoe de omgeving ermee om is gegaan. En daarnaast voor iedereen die erin geïnteresseerd is eigenlijk. Ja. Ja. De vaststelling, stillen, is Nijweekentiertje om 8 uur vergeest te zijn bij het theatergebouw in Ljouwert. Dank u wel. In Bient zorgen we deze week waarom op de Tweede Wereldoorlog, die het 24 juli uitbruts. Een cruciaal moment wie de molkstaking van 1943. Die zorgen voor een grote ommekeer. Voor de staking lieken de Duitsers en de Friezen het ridderlijk met elkaar te rooien. Maar na de staking is dat definitief voorbij. De molkstaking kost het in Friesland alleen nog al 22 mensen het leven. En een soort slachtoffers voelen tussen Frieske Pjellen en Marem. Tussen de Frieske Pjellen en Marem worden 16 man oppakt. Boeren, boerenfeinten en boerenzwan. Als Duitse soldaten bij Frieske Pjellen 2 keer dwars op het dik Bjemstam treffen, beschouwen ze dat als sabotage van de stakers. Op wij naar Trimunt, dat de Duitsers een radarstation en afwekerskut hadden, houden ze 16 man aan. De eerste bij de pleats van de familie de Jong. En toen stond een heid bij de weg met de handen omhoog en nog 3 oren. En die had vermoedelijk toch wel in de gaten, dit is net al te best. Dat is het jonkje loopt langzaam weg. En daar hiek heel geen zin aan, wat weer spannend. En heel wel lekker had beleven in Schoft-Ziekwest, zat ik in Peri-Ziekwest hier. En toen moest er tot de tweede keer deze jonkje met een ondertoon dat ik absoluut gehoorzamen moest. Jonkje loopt langzaam weg. En toen ben ik naar de buren rond. Hij roept een gevaar. Hij dacht, er kan wat gebeuren. En zo ben ik ergens aan de deur ontsnapt. Voor mij winnen 3 broers en die ben ik al in meegegaan. Er winnen Oetse, Jelle en Steven. En Oetse wie 25 en Jelle wie 22 en Steven weer 13. Hij was wel groot voor zijn leeftijd, ja? Hij was vierlijk. Hij wist alles, ja. En die op zijn manier, ik mij. Je bent halve ben je Meiron.
Dan letten we er nog 4 bij kwam. En toen winnen de familie Hartold. Dat wie een heid, een treie zwan en een aanstaande schoonzoon. Toen zijn we daarheen en wij alle jaren naar Boetenta en voor op het hiem, want wij zijn een beetje achteruit. En daar ronden ze heen. Dat kon we duidelijk zien. Ze hebben ze 16 maal voortstapt richting Trimunt. En wat er gebeurd is in die bunker en hoe ze praten, dat moet dan zijn dat Hartold een gebed in had. Hartold weer de oudste, weer ik ouderling in het kerken. En dat zal je rustig worden binnen. En dan ongeveer een yellow letter, dan worden ze in de boeten gebracht, fjouwer bij fjouwer. Dus de les die ze wel extra spanning aan, dat ze die rest lezen joggen. Ja, ik kan het indenken, hè, wat dat is. Ik kan dat indenken. Ja, Koopmans, ik denk als oud-directeur van het Vizetmuseum, dit soort verhalen intrigeert altijd, hè? Ja, ik zit zelf in dezezelfde programma als oud-directeur inderdaad van het Verzetsmuseum. Het is natuurlijk het keerpunt in de oorlog geweest. Hè. Dat heeft zoveel uitgemaakt. De tijd ervoor en de tijd daarna. Dat is echt een waterscheiding in die 5 oorlogsjaren geweest. Ja, nou, het hele verhaal is takom Wico en Tessien in de eerste oorlevering van Friesland 4044. Wat de oorlog mooi is die van programmamaker Gerard van der Veer in Friesland ook. Ik in Bureau de Vries op radio snijn omtinken van de molkstaking. En morgen op dit plak in Bient een reportage over de Loftoorlog boven Friesland. Myanmar, het jeddere Birma, is economisch in opkomst. En dat betekent ook meer belangstelling voor de zuivel. Dat wordt dan nog geïmporteerd uit het boeteloon. Ontwikkelingshelporganisatie Solidaridad helpt boeren in Myanmar om daar meer van te profiteren. En wie daar, Katrines Wierda, je bent correct waarom, uit Myanmar? Ja. Even voor de meesten die het net weten waar Myanmar leidt. We gaan even een kaartje maken, want dat leidt steeds maar in de buurt van India eigenlijk, hè? Ja. Nou is Thailand. Ja, nee, is Bangladesh, Thailand, India eromheen. Wat is het voor loon? Het is een loon, 50 miljoen mensen ongeveer. 89% is boeddhistisch. 65% van de mensen is Bahar bevolking. En daaromheen is dus 34% bestaat uit minderheden. Dus er zijn in het land altijd spanningen geweest tussen bevolkingsgroepen ten opzichte van die meerderheid. Ik moet wel zeggen, ik ben natuurlijk maar een week geweest, dus ik ken het echt van. Ik ken het echt sinds dat ik het land daarmee ken, maar je hebt natuurlijk wel wat indrukken opdient. Dat is een heel slechte loon. Ook vanwege het verliezen een militaristisch regime. Ja, we moeten denken dat vlak na de Tweede Wereldoorlog waren de Engelsen dan nog de baas. Toen hij zijn vrijheidsstrijd had. Aung San is toen de vrijheidsstrijder. Zijn dochter is Aung San Suu Kyi. Maar hij is toen vermoord en toen is dat militaire regime komt. Die had hij 50 jaar wist. Dus dat land het heel lang sluiten wist. Het economische sancties had. Het zich niet echt ontwikkelen. Alles stond onder druk. Economisch stond het onder druk, militair stond het onder druk. In 2010 is Aung San echt vrijkomen. 2011 groenwet omaanpast. En 2015 binnen weer opnieuw verkiezingen. En er is best wel een grote kans dat er dan echt dingen verhoren. Ik wie dan president. Ik ben benieuwd hoe dat natuurlijk gebeuren gaat. Dus het is een land wat en loskomt. Mensen hebben behoefte aan die economie, zeg maar. En die willen dat graag. En de machthebbers heb ik wel inderdaad. Dus we moeten die kant op. En aan de andere kant is dat heel fragiel. Fragiel omdat mensen zal waarschijnlijk skikken moeten in macht, in posities, in hoe dat al gegaan moet. En de bloeddruk van die minderheden, die nog steeds wel een neiging hebben naar onafhankelijkheid. Maar voor iemand die het dan bekijkt een week in Myanmar West, weet je er al een behoorlijk soort van, eerlijk gezegd. Ja, maar nou is er dus economische groei. Ja. En dan is er meer belangstelling van zuivel in Myanmar. Waarom is dat eigenlijk? Nou ja, Ceylon komt even. Het heeft een heel soort potentie, want het heeft een soort olie en gas. Het heeft bepaalde edelsteen. Het leidt dus een oorlog omheen wat economische groei equalaardig is als het hele Thailand en Vietnam. Dus de verwachting is dat als dat meer iepen komt, dat de economie behoorlijk groeien zal, maar een aantal procenten per jaar, dat het nou ik al. En dat betekent dat mensen vrij snel dan al, als ze het wat beter krijgen, meer zuivel consumeren meer. Dus dat is vaak in dit soort landen onnormaler, zeg maar. Ja. Is het dan een luxe product, zuivel?
Nou, het is zo dat er wordt nooit aan soort melken verhandelen, want de Engelsen zijn er wist. Dus ze drinken melk in de thee. Dat is oorlog in de wereld waar de Engelsen wist binnen, doen ze dat. Daarnaast is het zo dat vooral een aantal minderheden een aantal zuivelproducten zoals yoghurt, melken en ghee, dat is het vet van de butter, consumeren. Daar is ik een hele handel in, maar dat is een informele merk vlak bij de stad. De kei ben daarmee vlak bij de stad. En dat zijn dus vaste producten. Er is nu een grote opkomst van mensen die wat meer yield zien om zuivelproducten te kopen. En dan gaat het dus over melken voor baby's, dus zeg maar babynutrition wat vaak uit Europa komt, uit Nieuw-Zeeland. Maar orenproducten zoals verschillende cheese en er loopt van alles in de supermarkten. Ja. Want je had de West, je had al je foto's maken en die hebben we even op een rietje zetten. Zo ziet dat er ongeveer uit. De meeste boeren in Myanmar hebben maar een peer kei. Een melker gaat bij de verschillende boerkersdel en neemt de molken achter op een fiets mee naar de merk om het te verkeerpjen. Daar wordt de molken pas voor het eerst kwollen met een blok ijs. Meestal komt er ook een protte wetter bij de molken. De laatste jaren is er ook meer zuivel in de supermarkten te krijgen. Producten uit Europa, maar ook van wat gruttere lokale boeren. Die hebben zo'n 100 kei en verwerk je de molken en die van Lietse boerkers in de buurt op het bedrijf zelfs. Meestal wordt er gier van maken om in te brieden. En condenseren molken voor in de thee. Ja, de zuivelindustrie in Myanmar, soms er wordt gewoon een blok ijs erbij ingooid. Ja. Ja. Om het maar een beetje lekker koel te houden. Ja, zo wij maken nu vaak onderscheid een beetje tussen de informele merken, maar dus dat is dat de melken, de handmelken wordt in een kantje komt naar de melkmarkt gaat en dan weer verder naar de schap. Daar gebeuren dit soort dingen, maar ijs erin en eigenlijk, maar dat is een merk die ik nog wel even besteenbloeien zal. Ja. Maar die orenmerk, met hogere toegevoegde waarden is, maar die zal het dan nemen. En daar zit natuurlijk een kans voor deze boer. Maar je moet natuurlijk wel begrijpen dat wij hier in Nederland hebben wij er 40, 50 euro dient om van die slag van hele slechte kwaliteit en leren te koelen en elektriciteit erbij, et cetera, om naar de slag dat wij nou gewoon hele goede zuivel produceren. Daar hebben wij 40, 50 euro dient. De boeren in Myanmar krijgen maar de situatie te maken dat gelijk die producten ik te kei binnen. En wil zo'n land vertrouwen houden van de eigen meesten in de eigen zuivel, moet er dus een hele slag maken worden. Ja. Jouw werkje van Solidariteit. Ja. En is een van de taken die jou daar concreet doet, het gaat economisch wat beter, maar het loon. Ja. En natuurlijk in Friesland Campina verdient daar hun yield. Maar alleen dat de plaatselijke boeren, die moeten daar ook van profiteren. Is dat ook een belangrijk doel wat jou dan doet? Nou, wij vinden het belangrijk dat als zo'n merk daar neemt, dat er volle meer lokale mensen binnen die ervan profiteren kunnen. En Solidariteit is vroeger begonnen feitelijk met koffie in Zuid-Amerika, met Max Havelaar. Max Havelaar, ja. Feitelijk is het, maar dat ging over export van die producten naar West-Europa. Je gaat het eigenlijk om een grotere zelfvoorziening van bijvoorbeeld zuivel in die landen. Het gaat niet om exporteren, want dat is voorlopig niet aan de orde. Het gaat erom dat ze meer melken produceren kunnen in eigen land en dat die economie daar dus ik zelf baat bij heeft. En hoe kun je dan helpen? Nou, ik zo'n heel soort programma waarbij ze eigenlijk alleen maar boeren trainen, dat vinden wij niet genoeg. Dat vinden wij zelfs vaak niet iets handig, want je kan wel boeren leren om meer te produceren, maar het gaat er ook om dat je eigenlijk die hele keten ontwikkelt. Boeren leren dat ze beter hun kei houden, gezonder binnen, meer hygiëne bij het melken. In de keten organiseren, dat er meer koeld wordt, dat dat beter uitzetten wordt, dat bepaalde handelaren die ertussenin zitten te rommelen, dat die eruit gaan. En uiteindelijk dat er op een hoger niveau meer afspraken komen over wat voor kwaliteit dat je eigenlijk in salon hebben willen. En dat het meer regelen wordt. Hier in Nederland weet ik dat eerst de overheid zijn het van, we moeten naar die kwaliteit daar. En nu in de zuivel zitten van overheid, wij hebben hem eigenlijk minder nodig, wij het zelf wel regelen. En dus je hebt vaak de overheid nodig. En wij denken in die verschillende lagen die nodig zijn om tot ontwikkeling te komen. Wij denken echt in die hele keten. En ik denk dat dat wel een verschil is van hoe wij er als Solidariteit zien en dit soort dingen ons. Ja, interessant. Ja. Tiege dank voor je komst. Van je werk, van Cels. Ja. We zullen laatst nog even stemmen. Hè? Wat wie het internetadres ook alweer? Museumprijs.nl. Museumprijs.nl. Ons vier. Morgen dan ben we er weer. Dan zit je hier onder oren topfotograaf Kadir van Lohuizen. Waar weet ons dan hoe dan ik nog een hele gezellige jongen. Dag.